Als het aan de stichting Cheese Valley ligt, dan krijgt het broodje Beemsterkaas binnenkort flinke concurrentie in de Goudse horeca. En World Press Photo komt naar Gouda. In het najaar is de internationale fotowedstrijd maar liefst 3 weken lang te zien in de chocoladefabriek. Welkom bij Goudenstad Informatief. Aangeschoven Marien Brandt, Gouwenaar, en wethouder Thierry van Vught. Welkom heren, allebei. We hebben afgesproken elkaar te tutoyeren. Thierry, jij bent wethouder van onder andere, en ik spreek even, cultuur, erfgoed, monumenten, stadsmarketing, recreatie en toerisme. Allemaal in je portefeuille. Correct. Volgens mij de krenten in de pap. Zeker wel. Feesten en partijen, maar ook heel veel leuke dingen. Kijk, dat bedoel ik. Zijn je collega's nooit jaloers? Ja, ik denk het altijd. Ik kijk altijd met enige belangstelling naar wat de buren aan het doen zijn. Maar ik vind dat van mezelf toch wel het leukste. En het is niet voor niks dat ik dat ook in de loop van de tijd ook gewoon vast heb gehouden. Ja, goed gespeeld, zoals dat zo mooi heet. Marien, even terugkijkend op vorig jaar. Gouwenaar, zo wilde je geïntroduceerd worden. Maar je bent zelfs ereburger van de stad. Hoe voelt dat? Eervol. Ja. Eervol. Ja, dat. Ja. Totaal verrast. Niet nodig en toch heel erg leuk dat je die eer krijgt. Ja, ik ben natuurlijk heel nauw betrokken geweest bij Gouda 750 jaar stadsrechten. Ja. Heel mooi jaar. Ja, zeker. Veel gebeurd. Ja. En dan nu World Press Photo. Ja. Hoe dan? Nou, enigszins in de vibe van toch Gouda 750. Kijkend van Gouda, wat hebben we? En zelf ben ik heel erg van fotografie. Ik ben een beeldman. Ja. En de aanleiding was dat ik tv zat te kijken naar Ramsi Nasser, Woendekammer. Hij had het over een oude catalogus World Press. Ligt hier op tafel. Ja, en dat niet de leukste foto's zijn, maar dat ze belangrijk zijn dat ze gemaakt worden en getoond worden. Hè? Zeg maar in de vrije pers, en dat we ook weten wat er allemaal gebeurt in de wereld. Ook mooie dingen overigens. En dat een aantrekkingskracht had, maar dat het ook wel weer soms dat je de catalogus terug wil zetten. Ja. En ik had precies hetzelfde en ik zei dat tegen mijn vrouw. Nou ja, en dat was eigenlijk de eerste aanleiding. En hoe lang is dat geleden? 4 weken. Maar 4 weken geleden, en nu is het gelukt om dat hier naartoe te halen, naar Gouda. Het is natuurlijk een ongelooflijke mooie aantrekkelijke stad, maar dat is niet één telefoontje, neem ik aan. Nou ja, het is eigenlijk een idee, maar stap 2 en eigenlijk het belangrijkste is doen. Letterlijk de derde in rij die ik in het complot heb betrokken was Thierry. We hadden 5 minuten op een bankje ergens tussen beide agenda's. En ik vertelde, ik wil dit doen, sta je erachter? En een knipoog, of ik weet niet hoe het precies was, maar zo van, ga maar. Ja. En, maar Thierry, wat dacht jij toen? Want sta je erachter? Het is misschien wel de meest prestigieuze fototentoonstelling in de hele wereld. Ja, tuurlijk. En je ziet dat dit naadloos past in de plek waar Gouda nu staat. Hè. We hebben vorig jaar dat prachtige feestjaar gehad. En je ziet dat die verhaallijn van Gouda als tolerante en verdraagzame stad, ja, dat staat gewoon als een huis. En dit past daar naadloos in. In de chocoladefabriek nota bene, waar we ook bezig zijn met taal en verhaal en dat verbinden met beeld. Ja, dat spreekt gewoon enorm aan. En als je dan zo'n expositie naar binnen kunt halen die Gouda ontroert, maar ook ver daarbuiten, midden tussen de grote steden, ik denk dat enorme potentie heeft om de halve Randstad deze kant op te trekken. En dat is goed voor Gouda. Ja, want in het persbericht je legt ook een link naar die tolerantie. Ja. Is dat het DNA van Gouda? Ja, dat is wel het DNA wat we ook koesteren en uitdragen. En ook vorig jaar weer in de spotlights hebben gezet. En dat begon al met de beeldenstorm die aan Gouda voorbij ging. En dat verhaal gaat door naar de dag van vandaag. En dat willen we graag blijven uitdragen. Gouda is de enige plek in het Groene Hart waar we Katie Kotti vieren. We hebben hier aandacht voor ons verleden. We hebben hier aandacht voor de toekomst. En we hebben hier aandacht voor de kwetsbare mensen. En een tentoonstelling die daar goed in past, past naadloos in dat DNA van de stad. Ja, wat gaan we straks zien in het chocoladefabriek? Wat we gaan zien is een door World Press gemaakte afweging. Zeg maar, dit is het fotoboek van dit jaar. Ze hebben afgelopen 29 maart de regionale winnaars bekendgemaakt. Zij delen de wereld in 6 delen, 6 regio's.
En zij maken binnenkort bij de wereldpremière in de Nieuwe Kerk in Amsterdam, maken zij de echte vier winnaars bekend. Dat zijn de foto's die de student voor de tank in China, die staat op je netvlies gericht. Dat is een foto van World Press. Het rennende meisje van de napalm staat op je geheugen gegrift. Dat is een foto van World Press. Dus ja, dat zullen er dit jaar ook beelden zijn die we helaas herkennen. Ik vermoed zo dat er Oekraïne in zit. Ik vermoed dat het milieu erin zit. Genderkwesties. En World Press heeft een format ontwikkeld waarin ze een reizende tentoonstelling. Dit jaar 100 steden in de wereld. Gouda is er één van. Gouda staat ertussen, ja. Ja, in 45 landen. Hoe dat precies in de chocoladefabriek komt, dat gaan we met World Press ook, zij zijn daar streng op, waar ik heel blij mee ben, gaan we met elkaar vormgeven. Ja, ik kan me zo voorstellen dat een van de toegevoegde waarden is, je loopt de chocoladefabriek in, hè, je kan daar natuurlijk naar de bibliotheek, je kan er ook lekker lunchen en dineren, dat mensen ineens geconfronteerd worden met zo'n indrukwekkende foto tentoonstelling. Ja. Dat een enorm toegevoegde waarde is. Ja. Ja, en we kennen allemaal wel de term praatje plaatje. En die zou ik in deze juist willen maken. Want we kunnen die foto's tentoonstellen. Maar als we het er niet met elkaar over hebben waarom die foto's een indruk of toegevoegde waarde hebben in het wereldbeeld, ja, dan slaan we de plank mis. En dat hebben we vorig jaar ook heel bewust gedaan. We kunnen feest vieren. Maar dat willen we met inhoud doen. Dat willen we met toekomstvisie doen. Ja. Dus dat praatje in deze is heel belangrijk. Dat we met elkaar in gesprek gaan. Ja, en thema's op het sociaal-maatschappelijke vlak aantikken. Is World Press een beetje de visuele geweten van de wereld? Ik denk het wel. Het zijn agenten dan wel beroepsfotografen. En daar zit toch ook, net zoals Eddie van Wessel. We hebben een paar jaar geleden ook een Nederlandse fotograaf helaas zien sneuvelen in het Midden-Oosten. Ja. Maar Eddie van Wessel die maakt nu ook prachtige foto's. Dat zeg ik verkeerd. Ja, maar je snapt de context. Indrukwekkende foto's die een bepaalde schoonheid hebben. Vaak in hun gemakkelijkheid. Ja. Wat komt hierna? Is er nog iets wat op je bucketlijst staat wat dit kan overtreffen? Nou, dan kijk ik Thierry aan. Ja, we moeten het eerst gaan realiseren. Ja. Dus laten we het eerst even afwachten ook om te kijken hoe mooi het wordt en hoe mooi het past in dat concept en dat al die bezoekers daarop afkomen. Volgens mij is de stad super enthousiast. Ja. En er komen allicht weer nieuwe plannen voor komende tijd. Dus die gaan we ook mooi bekijken. Een heel ander onderwerp, want ik zit natuurlijk naastig te zoeken naar welk bruggetje ik nu moet maken. Want het is een heel ander onderwerp, maar het is ook iets wat recentelijk gerealiseerd is. Dat is namelijk de Cheese Valley. Klopt. De organisatie is een stichting geworden. Ja. Wat is precies Cheese Valley, voor mensen die het niet weten? Cheese Valley is een samenwerkingsverband waarin de gemeenten Bodegraven, Reeuwijk, Krimpenerwaard, Woerden en Gouda samenwerken aan kaas als item. En we zetten eigenlijk in op drie dingen, namelijk meer toeristen in onze regio vermaken met het product kaas en ze het kaas laten proeven ook. Een tweede element is zorgen dat zelf kaasende boeren een steuntje in de rug krijgen. Dus de boeren die zelf die kaas produceren, die ze zelf gemolken hebben uit hun koe, zeg maar. Duurzaam regioproduct en het product Goudse kaas verder marketen. Waarom heet het Cheese Valley? Nou ja, omdat dat een internationaal naam is die ook internationaal aanspreekt. Ja. Je ziet dat Gouda, als je dat googelt, dan kom je sneller op de afbeelding kaas dan op de stad. En we willen zo graag dat gebied waar die kaas vandaan komt ook marketen. Ja, maar nou zeg je het zelf al. Als je googelt op Gouda, dan krijg je direct de kaas. Moet de Goudse kaas nog wel gepromoot worden in het buitenland? Iedereen kent Goudse kaas. Nou, het gaat ook vooral om die regio, hè. Dus het is een combinatie van beide. En ik hoor vaak dat verhaal, hè, van toeristen die dan vanuit Den Haag naar Utrecht rijden en dan station Gouda binnenrijden en dan zien ze dat bordje Gouda. Huh, it's a city. En dat is de perceptie waar je mensen op vast wil pakken en wil laten zien hoe wonderschoon Gouda ook is, cultuurhistorisch gezien. En dat product kaas, wat zo verweven is met de stad Gouda, tegelijkertijd eigenlijk uit dat ommeland afkomstig is. Die gemeentes die ik noemde, daar werd die kaas gemaakt. En het is een unieke regio waar 30 miljoen kilo kaas nu ligt te rijpen om naar die consumenten te gaan. Dus dat is een supermooi verhaal, alleen niemand kent het en niemand dicht het toe aan deze mooie regio. Richt het zich echt alleen op de buitenlanders of ook bijvoorbeeld op de Nederlanders? Hè? We gaan natuurlijk steeds vaker in eigen land op vakantie.
Ja, het is beide. Dus je richt je ook op kinderen in Gouda die in de supermarkt of bij een kaashandel een stukje kaas kopen en eigenlijk niet weten waar het vandaan komt. Hè. We kennen ook dat soort verhalen, dat kinderen zeggen van ja, dat komt gewoon uit de supermarkt. Ja, ja. Er zit een wereld achter. Dus dit heeft ook een cultuur-educatief doel in die zin, dat je probeert stad en platteland te verbinden, kinderen weer naar de herkomst van voedsel toe te leiden. En daarmee toch ook wat aandacht te vragen voor dat urgente vraagstuk van hoe krijg je die productie nu ook verduurzaamd? Ja. En hoe kun je die zelfkazende boeren, waarvan je weet hoe ze met hun dieren omgaan, waarvan je weet dat ze dat goed produceren en dat je weet dat dat van dichtbij komt, dat je dat product ook wat meer in de spotlight zet. Ja, het gaat dus een heel verhaal gaat het worden. Wat ik me afvraag, want als je kijkt naar het groene hart en als je kijkt naar kaas, goudse kaas is natuurlijk de harde, gele, ronde kaas. Maar er gebeurt inmiddels in het groene hart ook heel veel op dat andere gebied van kaas. Hè? Je kan er geitenkaas, blauwschimmelkaas, zachte kazen, Italiaanse kaas. In Loperker Kapel is dit een bedrijf dat hele mooie kazen maakt. Is dat ook een vertaalslag die jullie willen maken? Dus behalve die goudse kaas, ook de andere kazen? Ja, ik denk dat er ook een noodzaak is, ook vanuit de stikstofproblematiek en dergelijke. Ja. Er moet natuurlijk veranderd worden en daar gaat de sector ook wat van merken in die zin. Dus we zullen ook moeten kijken van hoe kun je toe naar vegan cheese. Kan dat dan ook uit deze regio komen waarmee je de boeren in deze regio wel perspectief blijft bieden in die zin. En hoe kun je nieuwe producten ontwikkelen die ook gewoon lekker zijn en uit de regio afkomstig zijn. Ja, maar dus, als je even naar het politieke verhaal, wat hier natuurlijk de insteek is. Als straks een heleboel boeren uit het Groene Hart en deze omgeving van die vier gemeentes weg moeten. Is kaas dan ineens een cultuurhistorisch erfgoed geworden van vroeger, de kaascultuur in dit gebied? Nou, ik kan sterker nog zeggen dat kaas is al immaterieel erfgoed, hè? Dus kaasproductie. En vanuit dat perspectief wil je dat ook koesteren en wil je ook juist zorgen dat die zelfkazende boeren, waar deze regio sterk in is, ja, dat die een steuntje in de rug krijgen. En als je dat authentieke product ook meeneemt naar de toekomst toe. Ja. Vandaag is de kaasmarkt begonnen, komende weken gaat die de hele zomer door. Ja, om de kaasmarkt te organiseren hebben we zo'n zelfkazende boer nodig die kaas maakt op de markt. Dus dat is een ambacht wat hoort in het Groene Hart, dat hoort in deze regio en dat je wil meenemen naar de toekomst toe op een of andere manier. Ja. Maar je moet ook niet blind zijn voor die transitie en dat we wellicht bij de Gouda Cheese Awards bijvoorbeeld als toonaangevend evenement ook een vegan kaas op het podium gaan hijsen. Om toch ook die slag naar de toekomst te maken en te kijken of je een nieuw verdienmodel kunt creëren voor die boeren die straks wellicht niet met z'n allen nog in deze regio kunnen bivakeren. Heel breed verhaal, van toerisme tot en met duurzaamheid. Hou jij van kaas? Nou, als klein jongetje ben ik begonnen op de kaasmarkt. Daar is mijn liefde voor de stad ontstaan. Ja, vandaar Goudenaar. Ja. Heel veel succes, hou ons op de hoogte. Indrukwekkend, nogmaals gefeliciteerd. En nou, we gaan het ook allemaal zien. De Cheese Valley, mooi voor de stad. Dank. En u thuis natuurlijk heel hartelijk dank voor het kijken. En graag tot de volgende keer.